Hey, Jesse hier. Wie krijgt even die nieuwe functie van Google Assistant om te proberen? Misschien zit Jennifer er trouwens ook wel tussen. Ik ben wel benieuwd. Hey Google, praat met een bekende Fries. Nou, die bouw je wel letter wel even om. Maar bizar dat het gewoon kan. Ja, maar mij gaat goed. Ik kom correct uit Amsterdam bij. Even vjot uit alle hectiek, gewoon even lekker waarom naar het rustige Friesland. Ik krijg trouwens een TikTok-opname in het Fries. Hij hem deels jongen, die is echt hilarisch, die maakt je hem echt even zien. Hier op het theaterskwal in Ljout ben je soms echt wel Fries kon spelen. Ik doe nog wel zo stoer hoe die Friese taal. Maar eigenlijk valt het wel hier bij mij. Ik kan Fries als examenvak dienen namelijk. En het wie voor mij ook een soort van cadeautje, voldoende. Ik kan eigenlijk gewoon Fries, ga ik altijd sprutsen. Thuis, op squallen, mijn vrienden. Het wie voor mij eigenlijk gewoon mijn eerste taal. Zoen je misschien Fries dwamelen als examen? Laat het je weten in de comments. Wie, ik en orenbekende Friesen die ben heel benieuwd naar die mening. Ik zal er even verder. Hey Google, praat met een bekende Fries. Laten we er een bekende Fries bij halen. Met wie wil je spreken? Ritse de Jong. Prima, dan laat ik Ritse jou bellen. Yo, met Rits. Vet dat je belt.